Dime Business Update, where business comes first. Ik denk dat mijn statement is voor e-commerce, speciaal in Suriname, waar je praat over een kleine markt, veel logistieke obstakels, dat e-commerce moet echt een need vervullen. Het moet echt iets toevoegen aan wat er is, op een manier die handig is, efficiënt en vooral kostenefficiënt. E-commerce is nog een relatief nieuwe manier van zaken doen in Suriname. Via de digitale snelweg zijn leveranciers van goederen en diensten concepten aan het ontwikkelen, afgestemd op de behoeften van de Surinaamse klant. Tussen deze pioniers bevindt zich ook een team van jonge ondernemers die de concurrentieslag durven aan te gaan. Zij brengen op de Surinaamse markt boodschappen.sr. Het businessmodel is vrij simpel. U gaat op de website van boodschappen.sr en plaatst uw bestelling. De inkopen worden vervolgens tot aan huis geleverd tegen een kleine vergoeding. Boodschappen.sr is een online, simpelweg een online supermarkt waar er online gewinkeld kan worden. We bieden eigenlijk de dagelijkse boodschappen aan en ook nog producten als gesneden groenten en fruit. En we werken keihard om onze assortiment ook dagelijks bij te werken en op te daten. Onze doelgroep is eigenlijk een ieder. We willen iedereen van gemak voorzien. Maar in het proces hebben we gezien dat mensen die bij ons inkopen zijn mensen die een drukke dagelijkse leven hebben, een drukke schema hebben. En ook moeders die kleine kinderen hebben en moeilijk uit huis kunnen. Ook hebben we gezien dat we klanten hebben opgebouwd die een beperking hebben. En ook hun willen we echt van dienst zijn. Het concept is niet nieuw, maar is tientallen jaren gangbaar en zelfs ingeburgerd in de Verenigde Staten en Europa. Het wordt volgens de jonge ondernemers van boodschappen.sr tijd dat ook Suriname de voordelen van deze dienst gaat inzien en vooral het gemak dat aangeboden wordt. Het proces is heel simpel. Gewoon gaan naar www.boodschappen.sr. En vervolgens hebben we daar een heel groot assortiment waarbij je dan keuzes maakt van wat je allemaal nodig hebt als het ware. Je boodschappen leest, je klikt en je zet het dan in je cart. Je boodschappentas, boodschappencart en vervolgens checkout. En bij de checkout moet je dan je gegevens invullen, want dat is heel belangrijk voor ons om te weten naar waar de order moet gaan. Verder is het ook belangrijk om te weten de dag en de tijdstip. En als u dat heeft gedaan, dan krijgen we uw order binnen. Wat we ook doen, als er klanten zijn die producten hebben die ze dagelijks gebruiken en ze zien het niet op onze website, kunnen ze gewoon altijd een appje sturen. Ons contactnummer is aangegeven op de website. Of gewoon een Facebook chat. En zeggen ze van ja, bepaalde producten zien we niet in jullie bestaan, kunnen ze gewoon altijd opgeven en we proberen dan zoveel als mogelijk ons bestaan te vergroten. Boodschappen.sr bestaat slechts enkele maanden, maar heeft nu reeds een aantal vaste klanten die regelmatig gebruik maken van de aangeboden diensten. Dime Business Update, where business comes first.